Welkom bij het Vista College, afdeling bouwkunde. Ik ben Lizzie Pijpers. En ik ben Fabio Spinella. We gaan jullie laten zien wat de opleiding precies inhoudt. We beginnen op de locatie in Maastricht. We zijn hier in het praktijklokaal. Ook praktijk is een belangrijk onderdeel van onze opleiding. We stellen hier onder andere kozijnen, ook maken we dakconstructies en maken we bekistingen. We zijn aangekomen in het theoriegedeelte van onze opleiding. Onze school is heel groot, maar we krijgen maar een klein gedeelte les. Hiervoor hebben we 5 lokalen beschikbaar. Ons docententeam is klein, maar hierdoor hebben de docenten en leerlingen een goed contact met elkaar. Ook zijn er docenten bij die niet alleen op school werken, maar ook in het bedrijfsleven. Dit is wat onze opleiding uniek maakt. We werken binnen deze opleiding met projecten. Je begint heel kleinschalig, bijvoorbeeld met een garage, maar de projecten worden steeds groter, bijvoorbeeld een vakantiewoning. Er wordt binnen de opleiding veel van je verwacht en je wordt zelfstandiger. Het ontwerpproces begint met een schets. Een schets maak je met de losse hand en heb je geen liniaal bij nodig. Nadat de schetsen klaar zijn, worden de tekeningen verder uitgewerkt. Dit kan op papier en op de computer. Op de computer gebruiken we daar het programma AutoCAD voor. Dit is een 2D-tekenprogramma. Bij dit tekenprogramma worden de tekeningen veel gedetailleerder uitgewerkt dan op papier. Ook werken we met SketchUp. SketchUp is een 3D-tekenprogramma. We gebruiken dit programma om te kijken hoe het ontwerp er uiteindelijk uit gaat zien. Bij het vak materiaalleer leer je verschillende materialen kennen. Er kunnen traditionele materialen zijn, bijvoorbeeld beton, hout, steen of dakpannen. Eigenlijk alles wat je in een huis kan vinden, maar je moet ook leren de materialen te kunnen herkennen en hoe je ze moet toepassen. Je moet ook met de tijd meegaan, dus je leert nieuwe dingen kennen, bijvoorbeeld deze stroopboxen. Bij bouwfysica maken we berekeningen. De belangrijkste onderdelen die we leren bij bouwfysica zijn warmte, vocht en geluid. Dit is bijvoorbeeld een warmteisolatie en dit heeft met het geluid te maken. Bij het vak sterkteleer draait het vooral om het berekenen van draagconstructies. De materialen staal, hout en beton worden hierbij berekend. Het is belangrijk dat je iets goed berekent omdat je in de toekomst fouten wil voorkomen. Welkom op de Groene Loper. Mijn naam is Ricardo. Ik ben 21 jaar oud. Ik ben inmiddels al een jaar afgestudeerd van bouwkunde niveau 4 op het Vista College. Ook ben ik inmiddels al een jaar aan het werken voor Laudibouw. Ik heb vorig jaar mijn afrondingsstage hier gedaan en ik ben ineens aan het werk kunnen gaan. Als je van variatie houdt, kies dan voor de bouw. Want er is nooit een dag hetzelfde. The only way to finish is to start. Heb je interesse in de opleiding, meld je dan aan via onderstaande link.